Voor het eerst is er ik bennenopvang voor bijen uit het voortzet onderwijs. In Drachten begint er boetenskwalse opvang voor eerste en tweede leerlingen van het Lutger. Ze kunnen dan huiswerk maken en bijkomen van de skwaldij. Er is vooral verlet van deze opvang bij ouders die beide werkje. Sven Kramer neemt Douwe de Vries mee naar zijn nieuwe reetriedersploeg. Joe tekent Sven Kramer zijn contract bij Team Brand Loyalty van Jacques Ory. Het is een sprintploeg en Sven Kramer zal hem tenij vooral op de 1500 meter concentreren. Een nieuw multifunctioneel centrum in Anjem, maar daarbij een kantoor voor de NAM, gaat terug. De provincie had er mij instemd. Het dorp is lang dwande met een nieuw MFC. En doet de NAM, die het gas wint bij Anjem, er een kantoor maatje woe, is besletten geer te werken. De NAM wil 60 werknemers onderbrengen in Anjem. Zuivelconcern Friesland Campina had de Koning Willem I-prijs woen. Koningin Maxima had de prijs uitreikt. Ik paaks uit Balkwien nomineren. De jury heeft vooral waardering voor de coöperatieopzet van Friesland Campina. Vannacht heel bewolkt, 5 graden en een stevige noordwestenwind. Morgen draait de wind naar het westen en neemt wat aan. De zon schijnt en het wordt 14 graden.